Hallo, welkom bij mijn video op mijn les. Ja, ik ga dus de bedoeling dat we tekenen. Ik zal niet zo aantekenen, anders is dat heel lastig voor mij. Dus ik ben geboren op 3 september 2004. En volgens de film waren mijn ouders getrouwd. Mijn ma was begonnen. Ja, dat heeft de rommel is zo leuk. Ze vonden dat knappen. Jongetjes vonden ja, en dan had je dan zeven. Oh, ik ga maar zo. Ja, ze was zo blij. En dan zijn ze ook wel getrouwd. Natuurlijk zijn ze getrouwd. Omdat ook zo, ze waren echt heel verliefd op elkaar. Toen ze ook wel getrouwd. En ja, dan ja, toen willen ze, toen was ik, wat is het? De aankomst stil. En dan was ik geboren, ja, ik was zo een baby, ja, ik was gewoon zo op een bed, een bedje, zo, ik denk zo'n bedje, maar een schommeltje of zo. En ja, ik weet niet veel ervan, omdat ja, mama heeft daar heel iets na verteld, maar verteld. Ik zat op het bed en ik was zo klein, ik had kort haar, ik had bijna geen haar meer, maar ik lag in een tijd. Ja, mijn ma zei, ben ik ja of zo? Ja, ik denk ze zei dat daarnet. En ja, toen was ik 3 jaar. Dan heb ik leren op de computer van mijn pa gezeten. En ik heb super lang moeten daar dus ja, zo leuk. Het zal heel lang duren. Maar het is niet zo leuk, dus ik kan dus niet bij mensen eraf blijven sowieso. Ja, ik vond het heel goed. Ondertussen had ik wel zo lang haar. Dat was ook. Ik vond dat leuk. Ik kan mezelf niet zo goed zeggen. Ja, en dat is niet nog niet hoe dat er eigenlijk eruit zag. Ja, en dan als ik 4 jaar was, dan ben ik natuurlijk op school gezeten. Maar ik wat, ja, vandaar ik heb super veel school gezeten. Ja. Wat vond ik echt niet leuk. Zo stom. Zo stom. Ja, ik vond het echt niet leuk. En toen zei dus mijn ouders, mogen alsjeblieft een keer in mijn school gaan verhuizen. En ja, mijn pa zei, nu straks. Ja, eigenlijk de Fort en Bamba. Ja, toen was ik dus nu, dat vond ik echt niet leuk en dan ben ik naar een andere school gegaan. Daar vond ik wel een makkie school. Ja, toen had ik ook ondertussen super lang haar. Langer, ja. Ja, maar sorry omdat ik eigenlijk wel zo lelijk kan tekenen. Ja, ik kan niet zo tekenen. Ja, dat was een school van Martena, denk ik. Als, nou, ja. Het heeft eigenlijk een kleine trui. Ja, dat is zo. Als je Martena spreekt, dan spreek je het zo in de school. Ja, dat hoort zo van de school. Klein school. Ja, oké. Daar vond ik op school zo makkelijk. Ja, een super makkelijk vak. Ja, ik vond het zo leuk om altijd op school te zijn. Ja, alles. Ik heb een vrienden, ik heb dingen. Ja, ik was dus super blij. Ik voel me kip lekker. Kip lekker dat ik staan van de kipjes super leuk. En toen was juffrouw ook tevreden over mijzelf.
Ja, ik heb niet zo goed kunnen bril kunnen tekenen van de vrouw. De juffrouw vond het dus zo leuk. Ze zei super goed. Ja, vroeger zat ik wel in Duitse school, dus dan gingen ze wel super vaak. Ik heb in de Nederlandse school, ja, ik heb hoe dat ik Nederlands geleerd heb, ja, dit is wel super kort. Bij mijn ouders. Ja, eigenlijk, weet je, even kijken. Wat had ik gezegd? Ja, ik was super tevreden en dan, als ik thuis kom, dan had ik wel ruzie. Ja, ik heb geen ruzie, maar mijn vader waren ruzie. Ik vond dat echt niet leuk. Maar ik weet niet wat er aan de hand was. Maar als ze willen niet van elkaar gaan, dan bijvoorbeeld mijn papa ergens anders heen. En ma ergens anders, dat wil ik niet. Nee. Dan heb ik dan gezegd, omdat die hebben tegen mij gekozen. Was dan weer dat of was dan weer dat. En dan heb ik wel dat jullie samen blijven. Misschien worden jullie wel goed voor elkaar. Ik vond het echt niet zo leuk. Ja, inderdaad. Het is heel veel ruzie en zo. Ik vind het echt niet leuk. Ja, gelukkig had ik mijn Barbiepopjes om te spelen en zo. Ja, ik had super, ja, maar ja, vroeger wil ik ook een beetje, weet je, een Barbiepopjes. Ja, ik vind dat wel wat dat is, gewoon kan me niet zien. Dan was ik wel 5 jaar ondertussen. Ja, en ja, toen als ik 6 jaar was, dat was mijn eerste leerjaar school, ja, dan ben ik een klasje overgeslaan. Maar ik zat in het eerste leerjaar, ja. Ik zat al in het eerste leerjaar, dat ik niet op de van geweld ben. Dus dat wil zeggen dat ik 10 keer overgeslagen heb, ja. Van het eerste. Ik moet eigenlijk naar het tweede gaan, maar eigenlijk ben ik in het derde leerjaar gaan. Dus in plaats van het tweede, ik ben 1 keer overgeslaan. Ja, en toen was ik 9 jaar. Nu ben ik 9 jaar en ik had besloten om video's te maken. Ja, ik keek dat, ja, ik vond het heel leuk om video's te maken. Ja, dat was een video van mijn ouders en van mijn vrienden. Die vrienden vonden het super lekker. Dat ik dat doe. Ja, ik vond dat super leuk als ik filmpjes maakte. Ik kan niet zo goed tekenen. Ik doe niet camera tekenen. Ja, ik vond het zo leuk camera te tekenen. En toen zijn mijn vrienden vrienden verwijderd. Dus ja, ik had niet een ruzie met mijn vrienden. Maar ja, één ding, dat is mijn vrienden is vast. Maar dat vind ik niet erg, omdat ik heb één vriendin katten. Ook wel leuk. Ik zal dat niet tekenen en dat was het voor mij. Ik hoop dat ze het leuk vonden. Ik wil super veel vrienden hebben. Ja, ik doe zoveel filmpjes omdat jullie het leuk vonden. Ja, er waren 2 en ik heb er maar 2. Kan jullie alsjeblieft me helpen om meer vrienden te hebben? Ja, ik maak filmpjes, leuk filmpjes en ik heb ook nog een website. Maar jij snapt dat wel wat. Ja, ik hoop dat jullie het leuk vonden en doei!